Wat verwacht je nou van de jong van de wedstrijd? Ik denk toch 6-1. Dat zei Veenstra voor de wedstrijd in Harkemasse Boys Tiesday. Later vertelde hij aan journalisten van Omroep Friesland dat hij die gok ek dien hier via een wetskantoor, Unibet. Ik ga €4 inzetten en €390 woen. En ik ga in 90% van de gevallen de uitslag goed, zo vertelde de directeur. Voorzitter van de Raad van Commissarissen Sil Veenstra op het matje op over het verhaal. Hij vindt dat zulke soorten zaken absoluut net kennen bij Heerenveen. Ik zou er voorstander van wezen en ik voorstel van het land, denk ik. Dat ze wedgie willen op Feyenoord. Nou ja, wie ben wij dan om te zeggen dat ken het. Maar zo de sportclub zelf, Heerenveen daar zelf weer eigenlijk een onderdeel van is. Ik bedoel, maar dan denk ik dat we dat gewoon verbieden moeten. Juridisch is het net strafbaar om als bestuurder te gokken. Maar of het moreel doogt is de vraag, zo vind ik de KNVB. Ze reageer schriftelijk. De bond wil in het kader van zorgvuldigheid zijn reactie baseren op een dossier en daadwerkelijke feiten. In dit verband heeft de KNVB contact gezocht met Robert Veenstra. In een eerste reactie geeft de voorzitter te kennen dat er geen sprake is van genoemde praktijken. Robert Veenstra ontkent nou dus dat er gokt had en zei dat zijn verhaal over het gokken een dolletje wie.